Daisy, Peach, Glendy, Spidey. Hey Reissie. Doe maar. Hallo? Toe. Kom on. Hey. Rijntje en Boukje. En omdat het buiten best wel koud is, de wind is koud, hebben we wat betocht. Of net, Mathilde? Oh ja, hallo. In principe dat ik nog passie. Oh, probeer die maar. Heel braaf. Braaf kind. Nou, het is Nou. een kleine kantje. Zo, nou. Of wat hij ervan maken is. Shiny hardek. Dan moet ik nog wat langer. Dat is gek, Rijntje. Nou, perfect. Oh, dit vind ik wel leuk. Ja. Dat het past. Oh, dan is eigenlijk een andere binnen om. Dat past net. Oh, het is wel een reden. Hartstikke mooi. Perfect. Nou, dan krijg je geen kort kontje. Doe maar, ik ga maar even bewegen. Ik ken echt. Doe maar. Wat mooi. Ja. Je komt wel goed. Cool. Rijtje wil ik een bek. Ja. Hij is alleen nog maar zwatten in de zwem. Ja, nou is er een reden. Help. Blomke, Sally, Coralle en Belle. Rijtje, dit is voorzichtig. Dat is Boukje.
Peach. Oh, Reisje toch. He thinks it's very strange, a red horse. Boukje. Boukje. Hey, hallo. Tje, Boukje. Hallo? I still give her some extra milk. So she get enough fluid, water. And when she's going to drink more water on her own, I give less milk. And this morning the vet called me about Yveske, and she says she's doing much better right now. So she's going to eat again, and hopefully it stays good. And I can pick her up tomorrow or Sunday. We shall see. But at least I'm very happy Yveske is doing a bit better today. Your big sister. Oeh. Hey, Reisje. Hey. Coralla has some slobber. Sally has some slobber. And here's Bella. Hey, Bella. Lomke. Hey, Blomke. Yuck. Oh, be careful. Oh.
There goes Coralle. See, don't try again to to steal the slobber. First she did, and every time I chase her away, and now she gave up. She think, oh, it's okay. Hey, Blomka. Hello. Oh, are you jealous? Hey, Bella. Yuck. Oh, Sally did that. Yuck. Hey, Coralle. Wat is er?